welkom bij Lubach. Ik ben Arjen. Zometeen alles over de verkiezingsdebatten. Maar eerst eventjes, wat een historische dag vandaag. Hamas heeft de laatste Israëlische gijzelaars vrijgelaten en Israël bijna 2000 Palestijnse gevangenen. De Gaza-oorlog lijkt, althans voorlopig, voorbij. Dankjewel, ik waardeer het, maar het is niet allemaal mijn verdienste, want die credits moeten toch voor een groot deel naar deze meneer. En zelf wilde Trump er graag de Nobelprijs voor de Vrede voor, maar ja, die kreeg hij niet. En toen ik hem vandaag hoorde speechen in het Israëlisch parlement, dacht ik, oh ja, is misschien ook wel terecht. Bibi would call me so many times, can you get me this weapon, that weapon, that weapon? Some of them I never heard of, Bibi, and I made them. But we'd get them here, wouldn't we? Huh? And they are the best. They are the best. But you used them well. It also takes people that know how to use them. And you obviously used them very well. Goed gebruikt. Ze hebben letterlijk heel Gaza aan puin geschoten. Je moet je kijken, dit was vanmorgen. Dit zijn de bussen die de Palestijnse gevangenen gingen ophalen. Totale vernietiging. Tip voor Trump. Ik denk dat hierover opscheppen niet de manier is om de Nobelprijs te winnen. Echt, als je Trump zo hoort speechen in het Israëlisch parlement, dan val je toch van je stoel? Nou, dat had deze vrouw daar ook. Ja, lijkt me de enige juiste reactie. En dan gaan we naar Nederland, naar de verkiezingscampagne. Dus riempjes vast, ik kom straks langs voor de kaartjes. Het is tijd voor... Lubach's campagne carousel! Ja. Lubach's campagne carousel, want Den Haag is een draaimolen. De politiek is een kermis en ik ben een oldtimer met een giraf op de achterbank. Gisteren was het RTL-verkiezingsdebat. Dat ging tussen Bontebal, Timmermans, Jessicus en Jette. Dat is hartstikke spannend natuurlijk. Een live debat met meer dan 1 miljoen kijkers. Dus, wat dacht Floor Bremer van RTL? Ik ga Henry Bontebal nog even succes wensen. Meneer Bontebal, wat is dit voor look die u heeft? Bent u zenuwachtig? Ja, altijd fijn om vlak voor een debat te horen. Zo, wat zie jij eruit, joh? Nou, de politici stonden allemaal achter een paaltje met 3 knoppen. En met 1 van die knoppen kon je op elk moment inbreken voor een 1-op-1 debatje. Nou, Rob Jetten had daar al tijdens de uitleg zin in. Het mag over elk onderwerp gaan, dat kiest u zelf. En als u wil, mag u ook eerst een fragment laten zien. Ik zie dat er al gedrukt wordt. Ik maak de uitleg nog even af, zodat de regels duidelijk zijn. Ik hoorde als u wil, ja. Dus ik dacht, ik ga ervoor. U hebt gedrukt, meneer Jetten. Ja, bij de slimste mensen had je geen knoppen, dus ik vond het zo leuk. Ik denk, ik gebruik hem meteen. Ja, Rob, je zat bij de slimste mens. We weten het. Ja. Nou, verder was het debat niet heel spectaculair. Dylan Jessicus benadrukte nog maar eens voor wie zij daar eigenlijk stond. Dat we vanavond en dat we de komende tijd ook richting de mensen thuis laten zien wat er te kiezen valt. Ik denk dat we dat verschuldigd zijn richting de mensen thuis. Zeker. Als het dan vervolgens gaat over de mensen thuis, de hardwerkende Nederlanders. Dat is echt bij de hardwerkende Nederlanders, bij al die hardwerkende Nederlanders. En belangrijk nog, de mensen thuis, bij al die hardwerkende gezinnen. U belast de hardwerkende mensen thuis. Ja. Voor hardwerkende mensen zijn ze wel heel vaak thuis. En En wat opviel, ik vond het een beschaafd en inhoudelijk debat. En dat zijn jullie vast met me eens. Dat ben ik met de heer Jetten eens. Ben ik zeer met u eens. Maar ik ben het heel erg eens met de heer Bontebal. De maatregelen die u noemt, daar zijn we het snel over eens. Maar natuurlijk ben ik het volledig eens met de heer Timmermans. Maar als je gewoon echt goed naar de verkiezingsprogramma's kijkt, we zijn het op heel veel punten eens. Dat wordt neuken. Maar echt hoor, echt, serieus. Heb je ze gezien? Hallo? Johan Remkes erbij, je hebt morgen een kabinet. Bam! Geert Wilders, die was er trouwens niet bij. Hij heeft zijn hele campagne stilgelegd omdat hij mogelijk een doelwit was van een jihadistische terreurcel uit Antwerpen. En daarom bleef hij vrijdag ook al weg bij het Radio 1-debat. Die terreurverdachten in België die waren toen al opgepakt. En volgens de NCTV was er geen sprake van arrestdreiging. Arrestdreiging. Dat woord zeggen mensen meestal als ze buikgriep hebben gehad. Oh, het gaat al beter met me, maar er is nog wel sprake van restdreiging. Oké, dankjewel. Maar goed, ik snap het wel. Hè? Ik snap dat je dan geen zin hebt om lekker in debat te gaan. En wie ook ontbrak bij het RTL-debat was de BBB... omdat ze in de peilingen niet groot genoeg zijn. Dus die waren niet op RTL 4, maar wel op RTL 7... bij Harry Mens van het programma Business Class. En daar zaten zowel Caroline van der Plas als Mona Keizer. Dat zijn 2 vrouwen.
En dat had Harry Mens ook gezien. Goedemorgen, dames. Goedemorgen. Ik zou zeggen de meisjes van BBB. De meisjes van de BBB. Ik zou haast zeggen de boerenchickies. De BB-bitches. De grasgrietjes. De weilandwijven. Welkom, welkom. En het werd natuurlijk een gesprek over politiek, maar Harry is een mensenmens. Dus hij was vooral geïnteresseerd in de mens achter de keizer. Ik las een stukje, dat was echt de privésfeer, de uitvaartdienst van je moeder. Hè? Was er een Bijbelse tekst en hoe was dat? Ja, de Heer is mijn herder. Mij zal niets ontbreken. Ja, hoe oud is je moeder? Hoe oud is je moeder geworden? 81. Nou, we zitten een beetje in de privésfeer. Dat is niet de bedoeling dat we daar uitgebreid op ingaan. Maar wat doet jouw man eigenlijk? En waar is hij nu? En hoe laat komt hij ongeveer thuis? Ik ben nu ook wel toch opeens een beetje benieuwd. Wat doet de man van keizer eigenlijk? Wat doet jouw man eigenlijk? Zieke mensen beter maken, zoals we dat aan onze kinderen hebben uitgelegd. Hij is arts. Ja. En ik heb dat even opgezocht. Haar jongste kind is 22. Die snapt inmiddels wel wat arts is, toch? En mama verkoopt populistische praatjes over koeien, zoals we aan onze kinderen hebben uitgelegd. Je zit bij de BBB. Ja, ik zit bij de BBB, ja. Ja. Voor Frans Timmermans was het gisteren een zware dag. Want voor het RTL-debat werd hij geïnterviewd in een café. En toen gebeurde dit. Dat hoef ik niet nog een keer te doen. Wat is nou, als je in het debat gaat, wat is rechtse kanker, linkse hoerenkind dat je bent. Timmerman, hoerenkind. Jezus. En dan zit je als politicus in een restaurant en dan komt er gewoon iemand schreeuwend en Hitler groetend op je afrennen. Maar ook, wacht even, die man die zegt dus rechtse kanker, linkse hoerenkind. Dus dan zie je Frans Timmermans, jouw grootste vijand. De belichaming van alles wat er volgens jou mis is met Nederland. Dan heb je één kans. Je staat voor hem en dan noem je hem per ongeluk rechts. Alsof je al 20 jaar fan bent van Scarlett Johansson... en dan kom je er eindelijk tegen en dan zeg je... Hi, sorry meneer, maar kut! En die gast die was daar trouwens niet zomaar... want gisteren was er een anti-immigratieprotest in Amsterdam. Het was een heftige middag met Hitlergroeten, prinsenvlaggen... en antisemitische leuzen. Dus niet leuk, maar één meevaller, de opkomst viel tegen. Ongeveer 500 deelnemers. En die hadden natuurlijk zelf ook op meer gehoopt. Nou ja, je hoopt eigenlijk op zoiets als wat in Polen gebeurd is of in Londen. Maar ja, als ik de opkomst ziet, gaat dat weer niet gebeuren natuurlijk. Maar ja, je probeert het toch. En hoe heet dat? Ik hoop eigenlijk dat we niet uitgelachen worden. Maar dat gaat waarschijnlijk wel gebeuren als ik het zo zie. Nou, volgens mij is dat net gebeurd. Oké, nou, terug naar de campagne, want veel partijen gingen dit weekend lekker de straat op. Aantjelle Soepoer, bijvoorbeeld, van de Frieske Nationale Partij. Dat is die man met die kuif op zijn kin. En zij doen als regionale Friese partij mee aan de landelijke verkiezingen. Dat is best wel raar. En dus moeten ze ook buiten Friesland campagne voeren. Nou, dit weekend gingen ze helemaal naar Limburg. Ging dat goed? Wat dan niet echt helpt, is als je per ongeluk de verkeerde flyers meeneemt. In al onze enthousiasme de Friese gepakt. Maar volgens mij begrijpt iedereen stem voor de regio. En of dat nou met een E of met een I is, het is gewoon stem voor de regio. Nee. Jij loopt met Friese flyers door Limburg. Zo makkelijk kom je hier niet vanaf. Nee. En misschien heeft hij gelijk. Was het voor de Limburgers echt prima te volgen? Ik denk dat ik het woordenboek erbij moet pakken. Het lijkt wel Kroatisch. Nou, die stem is binnen, Aantjelle. En dan hebben we natuurlijk ook nog Wieberen van Haga. Van de partij BVNL. Die doen ook weer mee. Ze zitten nu niet in de Tweede Kamer, dus dan moet je zeker flyeren. Dit weekend was Van Haga in Enschede. Meneer, u gaat vast stemmen, hè? Nee? Meneer, u gaat vast stemmen. Nee? U gaat ook niet stemmen? Dan zou ik toch zeggen, neem deze mee, lees het even. Nee, want Dit ken ik nog van vroeger. Hè, dat ik dan aan meisjes vroeg wat hun naam was... en dat ze er allemaal geen hadden. Dat is ook super. Bedankt. Dat is gewoon pech, denk ik. Maar ja, naamsbekendheid is volgens mij wel een probleem voor Van Haga. Kent u Wieberen van Haga? Nee. Wie is dat? Ben jij dat of zo? Oh, dat ben jij. Ja, helemaal goed.
Ik ga me er eens in verdiepen. Die gaat zich er zeker niet in verdiepen. Die gaat dit zo snel mogelijk weer vergeten. 1 keer werd Van Haga wel herkend, maar toen vroeg ik me toch af... weten ze wel waar die voor staat? Maar 1 ding, Ja. wees harder. Harder? Harder. Harder? Ik? Meneer, ik ben Wiebren van Haga, hè? Nog harder is strafbaar. Een andere kleine partij is Bijeen. Die hopen ook op zetels. Ze zijn waarschijnlijk al tevreden bij 1. Hun lijsttrekker is Tovik Dibi. Die zat ooit nog bij GroenLinks. En binnen Bijeen was er de afgelopen tijd veel geruzie. Zijn die ruzies inmiddels voorbij? Bij één denken veel mensen aan ruzie in de tent. Nou, niet Snapt veel u mensen. dat? Nee. Helemaal niet veel mensen. Niemand denkt bij ons aan ruzie. Kom hier dan, gek. Kom dan. Goed, dat waren de partijen. Maar uiteindelijk draait het natuurlijk allemaal om de kiezer. Weet die al een beetje wat hij gaat stemmen? Ik ga niet vertellen op wie ik ga stemmen, maar... Nee, waarom niet? Ja, ik zal je eerlijk zeggen, ik ga op Partij van de Dieren stemmen. Bijna gelukt. Oké, we blijven dit allemaal volgen. Tijd om weer uit te stappen. En dit was...